Een heel goede avond hier bij de avond van de onderzoeksjournalistiek. Welkom aan alle mensen hier in de zaal van Pakhuis de Zwijger in Amsterdam. Het is ontzettend fijn om weer eens in de zaal te zitten. Ja, het is goed. Ja. Met mensen, wat jij even. Ja, nee, het is echt heel leuk. En ik wilde voorstellen, volgens mij mogen we nog niet juichen. Het is voetbal vanavond, maar we mogen wel klappen. Dus als jullie nou even applaudisseren, dan horen we in ieder geval de mensen die thuis zitten. Yes, dat klinkt lekker. En welkom natuurlijk ook aan alle mensen die thuis kijken via de livestream. We gaan vanavond de avond van de journalistiek, de onderzoeksjournalistiek, houden. En dat betekent dat we die onderzoeksjournalistiek met elkaar gaan vieren. En hoe doen we dat? Nou, dat doen we met de prijsuitreiking van 3 speciale prijzen. Waaronder de Loop en de ASN aanmoedigingsprijs en natuurlijk de Oeuvreprijs. Mijn naam is Roos Mogré. U kunt mij herkennen van het programma 1 Vandaag. En het is mij waar genoegen om vanavond uw spoorboekje te zijn en de avond te mogen presenteren. En u heeft hem al even gehoord en wellicht ook al herkend. Evert de Vos naast me. Applaus, want het kan, dus we doen het gewoon. Voorzitter van de VVOJ. Welkom, Evert. Fijn dat je er bent, dat je mijn tafeldame bent. Ja, hier. Graag gedaan. Toch fijn om met elkaar te mogen doen. Lijkt. Ja, toch? Misschien zijn we straks ook een duo bij op één. Dat kan zomaar gebeuren tegenwoordig. Ja, daarom. We gaan gewoon solliciteren met z'n tweeën. Daarom. Ja. Evert, in tijden van corona, we zijn, misschien kunnen we wel zeggen met z'n allen dat het toch de goede kant op gaat. De vaccinaties gaan de goede kant op. Maar is het zo'n avond als vanavond, die prijsuitreikingen, is het nog extra belangrijk geworden om de onderzoeksjournalistiek te vieren met elkaar? Ja, en ik denk, we zijn wel toe aan een feestje, denk ik. Het gaat heel goed met onderzoeksjournalistiek. Dat zie je aan het enorme aantal inzendingen die we hebben gehad. Meer dan 100 inzendingen voor deze prijs. Je ziet het aan de prachtige nominaties die we ook hebben besproken in onze Loopcafés. En dat zijn indrukwekkende producties waar heel veel werk achter zit. Stuk voor stuk. Dus ik was onder de indruk ook weer van alle verhalen van iedereen. Dus het is een feestje waard. Het gaat goed met onderzoeksjournalistiek. Dat zie je ook bijvoorbeeld aan de hoeveelheid jongeren die onderzoeksjournalist worden of willen worden. De toestroom is echt groot. Nou, dus is prachtig is dat om te zien. Je ziet het aan andere dingen. Hoe er wordt samengewerkt bijvoorbeeld. Als je kijkt naar deze nominaties, dan zijn het heel veel duo's of trio's. Of mensen vinden het prettig om samen te werken bij grote onderzoeken. Je ziet ook dat verschillende media samenwerken. Je ziet dat over de grenzen wordt samengewerkt. Er zijn ook steeds meer producties Vlaams-Nederlands. Dus je ziet dat is het natuurlijk ook af en toe noodgedwongen omdat het financieel gezien voordelig is? Ja, dat. Maar ook dat de impact wordt groter als je en radio en tv het samen doet of met verschillende media. Dat is heel prettig. Dus het gaat heel goed. We weten elkaar te vinden. Ondanks dat we online hebben moeten werken voortdurend. En voor het eerst weer zo'n bijeenkomst als dit hebben. We gaan natuurlijk volgend jaar, de komende jaar in november, hebben we weer een grote conferentie. En dan zien we elkaar allemaal weer. En dan kunnen we weer nieuwe plannen smeden. Maar we waren wel toe aan een feestje, denk ik. Hey Evert, in het draaiboek stond kort. Ik ben net. Nee, maar het is fijn om iedereen weer te zien en te kwetsen en te doen. Ja. We hadden een korte chitchat hier. Ja, maar dat is toch een goede aftrap geweest. Ja. Straks gaan we verder praten. Want we beginnen deze avond met een bijzondere en inspirerende journalist, mag ik wel zeggen. En dat is Connie Walker. Voor de mensen die haar nog niet kennen, Connie is onderzoeksjournalist en gespecialiseerd in onderzoek naar vermissings- en moordzaken van inheemse vrouwen. En ze maakt podcasts. Daar is ze enorm bekend in en heel erg goed in. Ze heeft de prijswinnende podcast Finding Cleo voor CBC, de Canadese publieke omroep, gemaakt. En haar nieuwe podcast is Stolen, The Search for Germaine. En het is echt de moeite waard om het op te zoeken als u haar nog niet kent. En we gaan nu met haar praten live vanuit Canada. Welcome, Connie. Where are you? There you are. It's good to have you here. Let's applaud. Let's give her an applause. You're in Canada. Thank you so much. You're in Canada right now in Toronto, I must say. Yeah? Yes. And what time is it for you right now? Because we're celebrating the evening. It's only 2:30 here. 2:30 in the afternoon. That's a very good time to give us a keynote. We're all looking forward for your speech. Let's hear it. I'm so happy to join you. Thank you so much for having me. I'm jealous and I wish I could be there with you in person, but hopefully I get the chance to visit one day. I'm really just honored for you to invite me to speak with you about the work that I do. I think someone's going to play the first slide in my presentation, which is about the new podcast that I have with Gimlet Media called Stolen, The Search for Germaine. And the podcast that I do is a true crime investigative podcast focusing on
one unsolved case of a missing or murdered Indigenous woman or girl. And in this case, Stolen is about a 23-year-old woman named Germaine Charlo, who went missing actually 3 years ago next week, because next week is the third anniversary of her disappearance. She's a Bitterroot Salish woman from just from the Flathead Reservation, just north of Missoula, Montana. And she was out one Friday night, and she was the last confirmed sighting of her was when she was leaving a bar in downtown Missoula, which is a really vibrant college town. Surveillance footage captured her walking down an alley and turning the corner, and she was never seen again. Now, our podcast, you know, is a deeply investigated podcast. You know, we dove deep into Germaine's life and really tried to understand not just what happened to her that night and the truth about her disappearance, but really what happened in her life that led up to that night. Because for me, that is really the most important part of the story. I'm an Indigenous woman. I'm Cree from the Saskatchewan, from the Treaty 4 territory in Saskatchewan. And I grew up in my community, and I'm very closely connected to my Cree culture and background. And for so long, the stories of women like Germaine and Cleo's and Alberta Williams have not been told. This podcast, Stolen, is the new podcast with Gimlet, but previous to that, I did two seasons of Missing and Murdered at the CBC in Toronto here, focusing on different unsolved cases of missing and murdered Indigenous women and girls. And with all of our investigations, you know, we're trying to answer the question, you know, what happened to Germaine Charlo? Where is Cleo Semaginis, and who killed Alberta Williams? But I think that as important as it is to understand for their families that truth and try to get information for them, it's also incredibly important to really explore the bigger issue of violence against Indigenous women and girls, which is a crisis here in Canada and in the United States. And I think that conversation really begins, a long time ago. If we can go to the next slide. You all may have heard the news from Kamloops, British Columbia, this week in Canada, where a mass grave of hundreds of Indigenous children were found who attended a residential school. And here are some photos from residential schools in Canada. I don't know how familiar your audience you are with residential schools, but they operated in Canada for over 150 years, more than 150,000 Indigenous children, some as young as 3, 4, 5, 6, 7 years of age, were forcibly taken from their families, from their parents, and sent to these residential schools. There were over 100 residential schools across the country where, you know, the goal of these schools was to assimilate them, to kill the Indian in the child, as it is often said, and they weren't allowed to speak their language. They were punished for speaking their language or practicing their culture. They had their hair cut. They were told and taught that it was shameful to be a savage, as they said we were. And they separated these children for most of the year from their parents or for years. Some children never went home from residential school, starting from the time they were 5 or 6 years of age until they finished school in grade 8. And along with, you know, the cultural genocide that occurred in residential schools and not being allowed to practice your culture or speak your language and being told that what you are is dirty. A lot of these children experienced horrific physical, sexual abuse in these schools. A lot of the schools were run by, I think the majority of them were run by the Catholic Church, but other churches as well in Canada. And there was a widespread abuse, that has impacted generations of children who attended these schools. The photo of the residential school in the last slide that I showed, that one, the Indian school in Birtle, Manitoba, I always show that photo because that is the residential school where my grandmother went. My grandmother, Margaret Walker, went to this school when she was a child, and she ran away from this school. So many Indigenous children tried to run away from these residential schools and tried to make it home. A lot of them died on those journeys.
And a lot of them died in the schools. There's actually the odds of dying in a residential school were greater than the odds of dying in World War II for Canadian soldiers. But my grandmother made it home from a residential school, and she never went back. And she also meant she never went back to school, but she vowed that none of her children would attend residential school. But I think that it's really important to understand the history of residential schools and the impacts that they continue to have on our communities. And that's really the bigger context that we're trying to get at in our podcast. Canada's just starting to grapple with this history, even though, the first residential school was, in operation over 150 years ago. And 6 years ago, the work of the Truth and Reconciliation Commission finished in Ottawa, Ontario, and I was there that day. And the Truth and Reconciliation Commission was a commission that was set up to record the history and the experiences of survivors of the residential schools. And the commissioners traveled across the country and heard from thousands of survivors about those experiences, about the abuse they experienced, and about how that trauma went on to impact their lives and the lives of their children and grandchildren. If we go to the next slide, you'll see a photo of Justice Marie Sinclair, who was the Chief Commissioner of the Truth and Reconciliation Commission, an Indigenous judge and now former senator, actually, in Canada. And at that final event, he said that there's not a single Indigenous person in Canada who has not been touched by the legacy of residential school. And I had the privilege of being there that day covering the Truth and Reconciliation Commission for CBC. And I remember feeling chills that day because I thought of my grandmother and I thought of my grandfather, who was also a residential school survivor, and I thought of my father. And it was the work of the Truth and Reconciliation Commission that really inspired, my work into the violence of Indigenous women and girls. In the next slide, you'll see one of the first projects that we took on even before we did the podcast was a database where we tried to compile as many cases as we could find that were unsolved of missing or murdered Indigenous women and girls, which is a huge crisis in Canada and in the United States. In Canada, Indigenous women are 7 times more likely than non-Indigenous women to be murdered. In the United States, over 80% of Indigenous women experience some sort of physical, sexual, or emotional abuse. And those statistics are likely underrepresentations of the true violence that Indigenous women and girls face, because a lot of the violence they face is actually unreported. And it was through this look at missing and murdered Indigenous women and girls, and it was in telling some of those early stories that I realized that podcasting and investigative journalism were really the perfect format to take on these stories. The first story we did, which you'll see in the next slide, is the story about a 15-year-old girl named Leah Anderson, who was killed in her fly-in community in northern Manitoba, just days after the Christmas break. And then we did a news story about Amber Tuckero, who was last seen near Edmonton, Alberta. And when her mother reported her missing, the police told her, oh, she's probably just out partying, wait a few days. And they've since issued an apology to Amber's family because she wasn't out partying. She had been, the RCMP ended up releasing a phone call, which they believed to be Amber's last phone call, in which she's driving in a car with an unidentified man. And becomes increasingly concerned about where he's taking her. And the RCMP released that phone call to try to help identify that man. But it was in the reporting of these stories that I began to realize that it's so important to link this crisis of violence that these Indigenous women and girls face to this bigger history. And that was something that I began in earnest with the first season of the podcast, which on the next slide, if you see it, it's focused on a young woman named Alberta Williams, who was killed in 1989 in northern British Columbia. It's just the next slide. And the reason I started investigating Alberta's unsolved murder is I got an email one day, and the subject line said, Alberta Williams murder.
And then I clicked it open, and it was just one sentence long. It said, she was killed by her Uncle Jack, period. And that was it. And I didn't know who had sent the email, but I responded back. And it turns out the email was sent by a former police officer who was actually the lead investigator in Alberta's murder, who had since retired. And this was a case that he had always stuck with him because he truly believed that he knew who was responsible for Alberta's death, but he was never able to charge this person. And it was in our investigation into Alberta's murder, which, you know, we traveled out to British Columbia and ended up speaking with people who were there on the night that she died, who had never spoken to media or the police about what they knew or what they had seen. And we ended up uncovering another scenario that police actually never investigated. But it was when I was writing the Alberta Williams podcast, I attended a journalism conference that really changed the way I approached journalism. But also, I think in doing that also changed the trajectory of my life, really. If you go to the next slide, the conference was called Reconciliation in the Media, and it was a day full of an exploration of the effects of residential schools on all of the stories that we were telling about Indigenous people today. And it started with the testimony of a residential school survivor there. But the keynote speaker was Dr. Marie Wilson, who was one of the commissioners of the Truth and Reconciliation Commission. And she was also a former journalist. And she used that keynote to kind of give all of us journalists shit and say, we're not doing a good enough job. And she said this. She said, don't skip the context. That's the biggest trap I know for all working journalists when time is of the essence. If you can't explain it in this story, explain it in the follow-up. When did this story actually begin? And she said that as journalists, that we're in the most privileged position of all to help Canadians start connecting the dots about our true history. And I was at that point writing the Alberta Williams podcast and mostly focused on the mystery of Alberta's story. But when she asked that question, when did this story actually begin, it really stopped me in my tracks because I thought about Alberta and I thought about her story. And it obviously didn't begin, that night in August when she was killed. It didn't begin even with her birth. In some ways, you know, Alberta's story was connected back to this bigger history of Indigenous experiences in Canada that was connected back to not only residential schools, but colonization and other institutional racism that has really, you know, contributed to this crisis of violence and has been labeled genocide by scholars and academics and people like Dr. Marie Wilson and Justice Sinclair, who are the experts on what people experienced in the residential schools. So we decided to make that a focus of our podcast as well and really weave in this history lesson. Our goal was to try to subvert the popularity of this true crime genre. I'm sure it's the same there as it is here in North America, in that there's an insatiable appetite for true crime right now, and people are just seem ready to consume it above anything else. And so we focus on the true crime mystery, but we're trying to subvert the popularity of that to tell this bigger story, to tell the truth about Indigenous people and the realities that we still experience in Canada and in the United States today. And what we found was that resonated deeply with our audience. On the next slide, from the very beginning with Alberta's podcast, we were able to connect with audiences in Canada, in the United States, overseas as well, around the world. And the thing that people seemed to appreciate, and we got so many emails and letters about, was about that they appreciated that this was not just a true crime podcast, that this was a podcast that told a bigger story, it helped people understand the importance of learning about this history and how it's still impacting Indigenous communities today. And that is something that in the next slide, you'll see that we continued with the second season of Missing and Murdered, which was focused on a young woman named Cleo Semaginis, and I always just love seeing that photo of Cleo. And we started that season of the podcast after hearing from
Cleo's sister, who said that Cleo was her sister, but that her family didn't know what happened to her, that she had been stolen, was murdered, and is now missing. And I remember thinking, how is that possible? But this family, the Semegnis family, all six Semegnis children were taken from their mother, who was a Cree woman from Saskatchewan, like I'm a Cree woman from Saskatchewan. All six of her children were taken from her by child welfare authorities in the 1970s, and they all ended up adopted into white families and scattered across North America. And it was part of a government program called the Adopt Indian and Métis Program. And so finding Cleo, you know, was again a true crime mystery that was focused on finding Cleo and finding out the truth about her life and her death, but also, you know, what she represented about the tens of thousands of Indigenous kids who also went through the 60s scoop and who are also separated from their families and raised in white families, not just in North America, actually. People ended up around the world again. And that's a legacy that I, you know, I'm committed to because of my own experiences as an Indigenous woman. And that's something that I also am passionate about continuing with Gimlet and with the podcast Stolen. And certainly that we continued when we talked about the disappearance of Jermaine Charlo. You know, it's also exploring the history in Montana and the history in the United States. And in the next slide, this is the last one, you'll see again, the same picture of Jermaine. And you might notice at the beginning of the presentation, there was a title at the bottom that said, "We don't need a voice, we need more microphones." And that's not something that I said. It was actually something I heard at a journalism award show once. A Latino journalist said, you know, a lot of people talk about journalists giving people a voice, but when you're part of an underrepresented or marginalized community, you don't need a voice. We have voices. We're perfectly capable of telling our own stories and sharing our truths. But what we need is more microphones. And he used it as a call to action to all of the journalists in the room to think about who you're supporting and how you can pass microphones to people who need to be heard and need to have their stories told. So I always like to bring my talks back to that, and I feel like that's a really great message to leave you all with. So I hope we have a couple of minutes maybe for a question or two, but thank you again so much for having me. It's been such a pleasure to join you. Well, thank you, Connie. Let's give her an applause. Yes, it was very interesting to hear you talk and very inspiring as well, I think, for all of us. It's interesting to hear you say we don't need a voice, we need more microphones. I'll keep that in mind. Good to hear. And we're talking about investigative journalism tonight. Do you think investigative journalism found its niche in podcasting? I was a news reporter for 20 years at the CBC, mostly filing for television, but also for radio and the more traditional forms of broadcast. And it really felt like our windows were getting smaller and smaller and smaller and smaller, especially to tell in-depth investigative stories. You know, I think the longest that we could do a television story on the national newscast was 8 minutes when I left. But I love the fact that with podcasting, you know, there's this growing audience of millions around the world that, you know, want to put headphones into their ears and listen to a single story told over 8, 9, 10 episodes. You know, as an investigative journalist who cares about the work that we're doing, but also the medium and the kind of storytelling that we can tell when we're given 7 or 8 hours to tell a story. It really felt like that this was, you know, the future for me, at least, in investigative journalism. And I'm happy to chat with anyone anytime. Reach out to me on social, to continue that conversation. So compared to television, you prefer podcasting right now for your subjects? Absolutely. And the other thing about it, actually, like, I don't know how you find, but, there was always a point in television where, you know, you have to set up a light and then you have to put a camera in someone's face and then you're ready to talk to them. And it felt like you have to kind of push past those barriers in order to get a real
connection with people, and you got there, and it took a while, it took an effort, but you got there. But with podcasting, it, you know, it feels like it's just a more intimate format and a more intimate way of connecting with people. You know, I have a microphone, but it's not obtrusive in the way that television is, and I think that it's allowed me to connect with people in a new and different way, which is really exciting. And as you were saying, the popularity is growing. It's more people listening more and more, especially in the Netherlands. Also, crime podcasts are very popular. How do you think, can you explain that success? I mean, I think it's like it's some part of human nature. I don't quite understand it, actually, because I'm not a consumer of true crime podcasts. I find not it actually all. Really... Okay. No, I mean, that's... Sorry. I feel like true crime podcasts that focus on the violence and focuses on the sensationalized the violence, I find those very difficult to consume for entertainment. I like if there's a true crime podcast that is also telling a bigger story or is trying to illuminate something else, like In the Dark, for example, I think is an incredible investigative podcast. But again, not focused on the gory, grisly details. You know, I feel like that's something that I'm interested in. But I also know that there are millions and millions of people out there who are also... you know, really interested in all forms of true crime. Okay, yeah, I think so too. Thank you very much. It's a short program tonight, so we'll leave it for this. Evert, you have something more to comment? No? Okay. Well, thank you, Connie, and have a good day there in Canada and Toronto. Thank you for tonight. Thank you very much. Thank you so much for having me. Yeah. Ja, en dan is het tijd voor een mooi moment op deze avond. Misschien wel een van de mooiste, namelijk de uitreiking van de Oeuvreprijs. Een bijzondere prijs. En ja, we weten de winnaar eigenlijk al, Evert. Ja, niet zeker. Heb je hem al gezien? Ja, hij is hier, dus laten we aanschuiven. Chris Toop, dames en heren. Chris Toop, ja. Applaus voor Chris Toop, want die heeft de Oeuvreprijs gewonnen. Je mag alvast plaatsnemen, maar voordat ik met je ga praten en dat je iets mag zeggen, gaan we eigenlijk naar Rick van Kouwelaar, want die heeft een lofrede voor jou voorbereid. Welkom, Rick. Kom aan tafel, zou ik zeggen. Rick van Kouwelaar, dames en heren. Voormalig hoofddirecteur KNAK en nu columnist bij HP De Tijd. Klopt. Toch? Ja. Juiste informatie. En ik mag dus de laudatie jou uitspreken. Voor... Zeker. Wel, ik ben daar zeer vereerd voor. Want we kennen elkaar natuurlijk al heel lang. En het is heel terecht dat de VVOJ hem lauwert. Voor zijn hele oeuvre als onderzoeksjournalist. Maar ik moet er meteen bij zeggen. Hij is eigenlijk de journalistiek ontstegen. Ah. Want in zijn oprechte bescheidenheid zegt hij wel eens dat hij een boerenzoon is uit het Waaslandse polder. In werkelijkheid is hij niet alleen die onvolprezen onderzoeksjournalist die hier vanavond wordt gehuldigd. Hij is bovendien een van de meest begenadigde schrijvers die de afgelopen decennia in de Lage Landen is opgestaan. En die zeldzame combinatie, mocht hij in de Verenigde Staten hebben gewerkt, hadden hem al een aantal Pulitzers opgeleverd. En dat had prachtig geweest, mocht deze laudatio eigenlijk vanavond hier zijn uitgesproken door Sus Verleyen, Frans Verleyen, de directeur van KNAK, die Chris de Stoop bij het begin van de jaren 80, 1980, in dienst nam. Ik moet wel zeggen, deze laudatio zou dan wat langer hebben geduurd. Want Sus het woord geven, dat was geen kleinigheid, maar dat was te doen. Maar hem het woord ontnemen, dat was heel moeilijk. Maar ik ga het eens korter houden. Voor de Nederlanders geef ik toch even mee dat Frans Verleyen, een van mijn voorgangers dus als directeur van het weekblad KNAK, was. En zoals veel van zijn generatiegenoten, spiegelde hij zich graag aan de Nederlandse voorbeelden. En in zijn geval was dat de toenmalige mandarijn van de Haagse Post, Willem Boobie Brugsma. Nu moet ik zeggen, KNAK kende bij zijn tewaterlating in 50 jaar geleden
ja, toch wel een moeilijk bestaan. Hè. En het is verleiden geweest en de redactie die er rond zich verzameld heeft, die dat blad echt heeft opgetild tot een van de invloedrijkste titels nu in Vlaanderen. Helaas overleed Verleijen eigenlijk nog voor het schrijverstalent van De Stoop letterlijk explodeerde. Want het is eigenlijk na de dood van zus dat hij zijn grootste boeken heeft afgeleverd. En met als absoluut hoogtepunt zijn jongste meesterwerk, want het woord is niet overdreven, het boek Daniel, dat vorig jaar verscheen. En nadat Chris de Stoop zich met zijn Ze zijn zo lief, meneer, dat is het grote, eerste grote werk over de vrouwenhandel, al een heel aparte plaats had gebeiteld, zou Verleijen op een avond mij vertellen dat hij De Stoop in dienst had genomen, niet eens wetend of die wel zou passen in dat blad. Nu moet ik zeggen, die knakredactie van toen was een vrij anarchistische bende, chaotisch, onderling vaak oneens over waar ze met dat blad naartoe wilden. Er waren er die, zoals ze dat zeggen, een stoet van denkstukken wilden afleveren elke week. En anderen wilden toch een beetje mitspieler zijn in de politiek en in de culturele middens. Voor Verleijen waren inderdaad alle gedachten vrij. Helaas ook de werkuren van sommige redacteurs. Met als gevolg dat hij de handen vol had om het schip in evenwicht te houden. Want het waren woelige dagen en de bestaanszekerheid van dat blad was zeker niet, nog altijd niet afgedwongen toen Chris de Stoop debuteerde. En het waren ook de dagen dat nu gaan journalisten joggen. Hè. Maar toen dacht men dat de beste journalistieke projecten in de kroeg ontstonden. Met als gevolg dat de levers van sommige redacteurs eerder zijn begraven dan zij zelf. En in die vrij buitende bende veroverde Chris de Stoop dus met zijn onderzoeksrechten, maar ook niet te vergeten zijn oorlogsverslaggeving. Onder meer in Somalië, Rwanda. Rwanda, een beetje het Srebrenica van de Belgen. Een heel aparte plek. En zijn signatuur, zo kan ik dat echt getuigen, die heeft gaandeweg ook een stempel gedrukt op dat blad. En het waren toen de jaren eerder, een beetje eerder waren was het New Journalism naar ons overgewaaid. En wij kennen allemaal nog de grote voorbeelden. Tom Wolf, Hunter Thompson, noem ze maar op. En de Duitser Günter Wallraff was daar ook bij. Werden veelvuldig geïmiteerd in heel Europa. Al hadden de meeste imitatoren vaak alleen de gebruikte ik-vorm in de verhalen als onthouden, maar niet het grondige spitwerk. De Stoop maakte voor elk van zijn verhalen een grondig en geduldig huiswerk. Zijn verbluffende grondigheid gekoppeld aan dus die briljante schrijfstijl. En die heeft hij ook voortdurend verfijnd. En ooit bekende zijn studiegenoot, als ik mij niet vergis, Tom Lanois, dat hij die nooit gul is geweest met complimenten, dat zij in zijn studententijd al geïntimideerd werd door het talent van Chris de Stoop. Nu, volgens de Amerikaanse schrijver Norman Mailer is de goede reporter zijn man of vrouw die geleund tegen de tapkast 10 sterke verhalen op rij kan vertellen. Wel, je zal Chris de Stoop nooit aan de tapkast aantreffen. Zoals zijn goede vriend Joël de Keulaar ooit zei, bij Chris moet je niet zijn voor wat small talk. Hij wordt voortdurend in beslag genomen door zijn werk en door dat volgende boek. Ik moet zeggen, De Stoop is eigenlijk de journalistiek ingestapt als een missionaris. Hij heeft die ernstige, altijd nauwgezette, geduldige werkwijze die een beetje doen denken aan die 19e-eeuwse Franse naturalisten. Die wilden ook met hun roman zo dicht mogelijk bij de realiteit komen. En dan had je zoals Zola, die kilometers notaboeken heeft gevuld met hoe een locomotief werkt en hoe de meisjes in de grootwarenhuizen in Parijs hun klanten bedienden en dergelijke. Wel, Chris had dat, hij heeft dat ook. In een van zijn boeken staat een lobotomie beschreven waar je nu nog altijd onwel van wordt. En ja, dat is, doet mij een beetje denken, ook aan een oud collega die ons ook te vroeg is ontvallen. En sommigen onder u weten dat misschien, maar
Ik heb etelijke jaren in de jury gezeteld van de VVOJ. En dat was toen ten tijde van Gerard van Westerlo. Ja. En dat waren vrolijke bijeenkomsten. En na het ernstige jurywerk eindigde dat altijd met het vertellen van verhalen. En u weet het allemaal, van Westerlo was een meesterverteller. En nog altijd, ik hoop dat de jongere generatie nog altijd zijn niet spreken met de bestuurder en de pont van 6:15 op de plank heeft staan, mm-hmm, om te weten hoe vakwerk eruit ziet. En de verhalen, daar was het van Westerlo om te doen. En dat deed me denken aan Chris, want dat is ook bij hem het geval. Van Westerlo deed zogezegd aan slow journalism. Hij doet dat ook, die trage journalistiek. Die buiten de waan van de dag blijft en de etses van het moment. En dat schrijft hij trouwens ook zelf in zijn voorwoord van de ex-reporter. Mm-hmm. Waarin hij eigenlijk een beetje afscheid neemt van KNAK en van de weekbladjournalistiek. En hij vat daar zijn beginjaren, ik citeer nu even zo samen. Verhalen, verhalen, verhalen. Soms als onderzoeksjournalist, soms gewoon als vlieg op de muur. Maar altijd buiten op het terrein. De akker waar hij de mooiste verhalen kon oogsten. Vol verwondering, zoals Alice in Wonderland. Met pen en papier, meer had ik niet nodig op mijn eentje, een buitenbeentje. En dat laatste, op mijn eentje, een buitenbeentje, is belangrijk. Want Christen Stoop mag dan een toonbeeld zijn van onderzoeksjournalisten, van de onderzoeksjournalistiek. Hij zou nooit gefunctioneerd hebben, denk ik, Chris, in een onderzoeksteam. Nee. Zoals er destijds, jaren geleden, u herinnert zich dat waarschijnlijk nog, dat er naar het voorbeeld van Insight van de Sunday Times werden er overal in Europa Insight-teams gevormd die op onderzoek uitgingen. Wel, Chris moest en moet in alle vrijheid kunnen opereren, ongehinderd door deadlines of door overspannen hoofdredacteuren. Joël de Keuler, nog eens, ik citeer hem nog eens, heeft hem ooit beschreven, en dat klopt helemaal, als de eenzame wolf. Mag er nog bij zeggen, Chris de Stoop is in geen enkele val getrapt die mediabekendheid spant. Na de wereldwijde belangstelling, want dat is niet overdreven, voor zijn eerste grote mijlpaal, dus zoals ik zei, ze zijn zo lief, meneer, en vooral na zijn optreden, opgemerkte optreden tijdens de rouwplechtigheid voor koning Boudewijn, had hij zich een soort bekende Vlaming-status kunnen aanmeten, met allebei behorende voordelen. Hij heeft dat nooit gedaan. Ook al omdat hij waarschijnlijk ook al met zijn volgende boek bezig was. Ja. Bij KNAK heeft hij zich gaandeweg een eigen werkregime afgedwongen. Een jaar werkend voor het blad, daarna een jaar aan een boek. En dat was een afspraak waar het magazine eigenlijk zijn voordeel mee deed. Want wij waren telkens zeker dat er een verpletterend boek aankwam, waar wij dan als blad ook de primeur van plukten. Die stille overeenkomst heeft jarenlang gewerkt, tot gebeurde wat iedereen die de loopbaan van Chris de Stoop van dichtbij volgde had kunnen voorspellen. Namelijk dat zijn schrijversreputatie buiten de knakoevers trad. En marketeers, een ras dat wij verfoeien, zou nu zeggen dat de Stoop een eigen merknaam was geworden. Alleen zouden ze dat in het Engels zeggen, een eigen brand. Dat klopt eigenlijk. Hij werd vandaag helemaal alleen, teruggetrokken, ver van het dagelijkse medialawaai, op zijn hof, de ouderlijke boerderij in het Waaslandse polder. Het is de boerderij die hij na de dood van zijn broer heeft overgenomen. En daar slijpt hij aan zijn onderzoeken en aan zijn stukken. Hij zegt daar heel mooi voor, van die oude oeve, dat het van een naar de keel grijpende schoonheid is. Schoonheid van verval vertoont. En ik las ooit dat een interviewer van Humo destijds niet die schoonheid zag, alleen de tragiek van het verval. Maar dat is typisch Chris, dat hij namelijk die wissende vinger van het verval, die toch wel wat schoonheid achterlaat, dat hij dat merkt. En vanuit die boerderij observeerde Chris de Stoop dus hoe Evenhout boerenland en die prachtige oude oevers door bulldozers soms werden ingepalmd en platgelegd op last van
door de overheid gesubsidieerde natuurgoeroes, die precies daar uitgerekend in zijn polder een nieuw natuurgebied hadden geplant. Zijn indrukwekkend boek, en ik raad iedereen aan dat te lezen. Dit is mijn hof. Dat hem trouwens ook een paar, denk ik, felle tegenstanders heeft opgeleverd. Het zal later door historici gehanteerd worden om precies die geschiedenis van het platteland na te gaan. En de toenmalige voorzitter van de Belgische Boerenbond, Piet van Temsen, heeft mij ooit verteld, die blijkbaar aanwezig was op een lezing van Chris, dat zelfs eeltige boeren, landmannen totaal ontroerd geraakten door wat ze lazen bij hem, omdat ze dat precies het beeld gaf. Een pakkend beeld van hoe zij eigenlijk uit die landelijke omgeving, samenleving, die ze heel lang vorm hadden gegeven, hoe ze daaruit verdreven werden. En toch blijft Chris de Stoop in al die boeken wat Shakespeare Lady Macbeth laat zeggen, vol van melk der mensenliefde. De milk of human kindness en die barmhartigheid is altijd aanwezig in zijn verhalen. Zelfs voor de moordenaars die op de meest gruwelijke wijze zijn oom Daniel ombrachten en diens hoeven platbrandden. En dat komt precies door dat ongeëvenaarde talent voor inleving. Een talent dat hem tot een groot schrijver maakt en zoals dat boek ook aantoont. De VVJJ, en dat ziet de jury, bekroont hier vanavond dus niet alleen die grote onderzoeksjournalist, maar ook een groot auteur. En aangezien de Stoop bij elk boek beter wordt, denk ik dat we hier binnen enkele jaren opnieuw staan. Ja. Ik kan hier alleen aan toevoegen dat dus die prijs heel terecht naar hem gaat en dat het voor mij een voorrecht was om met hem gewerkt te hebben. Dank je wel. Dank Rick van Kouwelaar voor deze prachtige lofrede. Evert, dan mag ik jou vragen om de prijs daadwerkelijk uit te reiken. Jazeker. Het is een grote eer om deze prijs aan je te mogen uitreiken. Een oud hoofdredacteur van mij zei, groeien doe je uit je wortels. En dat geldt voor bladen, dat geldt voor kranten, maar het geldt ook voor de onderzoeksjournalistiek. En jij bent een van onze wortels. Wij staan op jouw schouders, bij wijze van spreken, als onderzoeksjournalisten. Maar het rare is, jij bent niet alleen een wortel. Jij bent ook een prachtige blader in de top van de boom, ben je ook. Want je boeken zijn echt geweldig. En een must voor iedereen, ieder journalist, om te lezen. Dus het is een grote eer om niet alleen deze Oeuvreprijs aan je te mogen geven namens de VVJ. Maar je ziet het ook als een aanmoedigingsprijs. Zeker. Want we willen graag nog heel veel meer boeken van je hebben. Ik mag hem niet echt aan je geven vanwege de coronaregels en dat soort dingen, toch? Mag ik het wel doen? Nou, volgens mij wel. Mag ik het wel? Mag je zoveel? Kijk, juist pak. Ja. Chris, ontzettend gefeliciteerd. Ik weet dat je niet van smalltalk houdt, dus ik hou het kort. Maar hoe voelt het om hier te zitten en dit soort prachtige dingen te horen die over jou gaan? Overweldigend. Alle dank voor die lof die uiteraard lichtelijk overdreven is. En dan druk ik me nog voorzichtig uit. Want toen de voorzitter van de jury me belde dat ik de Oeuvreprijs voor onderzoeksjournalistiek won, dan dacht ik toch, wat een vergissing. Ik durfde het hem toen nog niet te zeggen, maar wat een jammerlijke vergissing. Zo'n prijs, en dat voor een ex-reporter. Ja, met een boek onder die titel, ex-reporter, sloeg ik al 5 jaar geleden de deur van de journalistiek hard achter mij dicht. Omdat er toen, en zeker bij ons, steeds minder tijd, minder ruimte, minder geld was voor onderzoeksverhalen en grote reportages. Maar ik weet precies wanneer het misverstand begonnen is. Rick heeft het verteld, 30 jaar geleden. En toen kreeg ik nog wel alle tijd en ruimte voor een onderzoek.
En dat leidde tot mijn eerste boek, Ze zijn zo lief, meneer, over die bende vrouwenhandelaars. Toevallig aan het begin van die golf van mensenhandel die later zo groot zou worden. Maar voor dat boek trok ik als zogenaamde seksbaas uit Antwerpen de wereld rond, van bordeel naar bordeel. Ja, een zware taak, al die bordelen bezoeken. Dat kunt u wel denken, maar iemand moest het doen. Blijkbaar volstond dat wel om daarna ineens onderzoeksjournalist genoemd te worden. Een vak dat ik in die tijd nog associeerde met stoffige archieven en saaie kaartenbakken vol namen en notities. En ik wilde ook wel andere dingen doen. De straat op, de wereld in, verhalen schrijven. Onderzoeksjournalistiek was één van de werkwijzen die ik daarbij gebruikte. Met enkele eigen accenten misschien. Voor mij moest onderzoek niet alleen gaan over feiten, maar ook over context en betekenis, zoals u ook daarnet gehoord hebt. Verder wilde ik de harde onderzoekstechnieken niet alleen toepassen op harde thema's zoals fraude, corruptie, maar ook op wat toen nog de zachte sector werd genoemd, sociale problemen, maatschappelijke veranderingen enzovoort. En dat niet alleen over het grote nieuws, maar ook over het kleine nieuws, zoals nu de moord op mijn oom Daniel. En het liefst nog beide samen, zowel inzoomen als uitzoomen. En tenslotte wilde ik dat alles op een verhalende manier overbrengen. In een relevant en goed verhaal. En dat heeft geleid tot die mengeling van journalistiek en literatuur die ik in mijn boeken breng. Nu, 30 jaar later, blijken 14 boeken en ruim 1000 reportages genoeg voor de Uivreprijs voor onderzoeksjournalistiek. Juist dat etiket dat ik zo lang geschuwd heb, tot vanavond dus. Vanavond moet ik het omarmen. Mijn oprechte dank voor deze erkenning. Ook al omdat ze komt van de collega's of ex-collega's die ik het meeste waardeer. Mijn dank aan Rick van Kouwelaert. Ongetwijfeld de beste hoofdredacteur die ik ooit heb gehad. En ik heb er veel gehad. Ja, vroeger draaide de journalistiek nog om journalisten, nu om chefs, zeg ik wel eens kritisch. En dan citeer ik ook graag Bob Woodward, de man van Watergate, die lang geleden zei: het beste journalistieke werk doe je wanneer je niet luistert naar je chef. Maar dat geldt gelukkig niet voor iedereen en zeker niet voor Rick, die mij altijd heel erg steunde en voortstuwde. Hetzelfde geldt trouwens voor mijn huidige hoofdredacteur bij De Bezige Bij, Haye Koningsveld. Veel dank tenslotte aan de Vereniging voor Onderzoeksjournalisten, die meer dan ooit relevant is. In deze tijd van fake news en complottheorieën is er meer dan ooit behoefte aan waarachtige onderzoeksverhalen. In deze tijd dat ook hier steeds meer journalisten bedreigd en geïntimideerd worden en elders zelfs met een gevechtsvliegtuig uit de lucht worden gehaald, hebben ze meer steun dan ooit nodig. En de mijne hebben ze alvast. Dank u wel. Christus Doop, dames en heren. Dank voor je mooie woorden en dank ook. Rick, voor jou. Lofrede. Ja, jullie mogen van tafel. Want we gaan over naar de volgende prijzen. En daarom wil ik graag Idis de Bruyne. Evert, ga jij ook weg? Ja, oh, oké. Okay. Oh, je komt straks weer terug. Gelukkig. Idis de Bruyne ga ik aan tafel vragen. Medeoprichter van de VVOJ. En die gaat iets vertellen over het juryrapport en alle inzendingen die ze de afgelopen tijd hebben gekregen. Dat waren er veel. En ze hebben veel gelezen, veel opgeschreven.
Kun je al iets over dat juryrapport zeggen, Iris, als je je water hebt ingeschonken? Heel kort, ja. Het wordt een Vlaamse avond. Wel, de aanmoedigingsprijs gaat natuurlijk naar Nederland. Maar Vlaanderen haalt alles binnen. Nee, dat is niet waar. Wat kun je er verder wel inhoudelijk over zeggen? Dus ik heb hier een tekst voor mij, die zal ik lezen. Okay. En eigenlijk is die niet door mij geschreven, maar door Kees van den Bos, de voorzitter, die helaas niet kon komen. En de VVE heeft dan resoluut gekozen voor verjonging en mij als excuustruus in het gat geduwd. Als ik struikel over de woorden, dan struikel ik niet over mijn woorden, maar over die van Kees. En ik maar denk dat het wordt een lange avond, dat weet je dus nu al. Ik maar denk dat ik de excuustruus van vanavond was. Nee, we zijn samen het excuuskoppel. Misschien de eerste keer dat een excuuskoppel wordt voorgesteld. Oké, beste collega's. Wat was het weer een rijk jaar voor de onderzoeksjournalistiek. 118 inzendingen, 13 meer dan vorig jaar, 56 in de categorie controlerend, 36 in opsporend en 26 in de categorie signalerend. Tussen al die inzendingen zaten er 18 die in aanmerking kwamen voor de aanmoedigingsprijs. Zoals elk jaar splitst de jury zich op in drie subgroepjes die ieder een categorie voor een rekening nemen. Zo nomineren zij 5 inzendingen. Die worden vervolgens door de hele jury bekeken, beluisterd of gelezen en dan bepalen we uiteindelijk de 3 genomineerden en de winnaars. Elke subgroep nomineert ook 1 of 2 inzendingen die in aanmerking komen voor de aanmoedigingsprijs. Ook die worden door alle juryleden beoordeeld. Met als resultaat deze prachtige lijst. Natuurlijk is het winnen van de loop het mooiste, maar ik, dat is dan Kees, zegt het elk jaar. Alle genomineerden past een felicitatie. Ik onderschrijf trouwens de woorden van Kees, vooral de duidelijkheid. Het is echt niet gemakkelijk om tot de top 3 door te dringen. De concurrentie is moordend. De gemiddelde kwaliteit van de inzendingen is hoog tot zeer hoog. Wat opvalt aan de lijst van genomineerden dit jaar, is dat er geen audiovisuele producties bij zitten. Dat is puur toeval. We beoordelen alle inzendingen op onderzoeksjournalistieke kwaliteit. Dat staat los van het medium. Ik kan u verklappen dat de Pano-uitzending over de verdwenen mondkapjes een hilarische uitzending is die buitengewoon goed is uitgezocht. In België hebben ze vlak voor de corona-uitbraak meer dan 1 miljoen goede mondkapjes vernietigd. En de Argos radio-uitzending, een uitzending met een indrukwekkende research over ritueel misbruik, deed ook heel lang mee. Die inzending riep bij de Belgische juryleden een déjà vu gevoel op naar de media-aandacht voor dit fenomeen na de zaak Marc Dutroux. Evenals de Zembla over granulaat, waarbij wij de veroordeling door de Raad voor de Journalistiek niet goed begrijpen. Al deze uitzendingen deden tot op het laatst mee, maar haalden de nominatie net niet. Kun je nagaan wat dat zegt over de kwaliteit van de inzendingen die wel een nominatie kregen? We willen graag meer inzendingen loven dan we kunnen doen. We nemen ons voor om vanaf volgend jaar ook een longlist te publiceren van inzendingen die doorgaan naar de tweede ronde. Daarmee doen we meer inzenders recht en het komt ook tegemoet aan ons eigen gevoel van spijt dat we de nummers 4 of 5 of volgende helemaal niet kunnen noemen. Die longlist zal een fine fleur van de jaarlijkse onderzoeksjournalistieke producties worden. Dan is het interessant om te kijken in hoeverre jullie onderzoeksjournalisten in 2019 jullie werk hebben gedaan als het gaat over de coronapandemie. 1 inzending ziet u terug bij de genomineerden, maar er waren er meer. De eerder genoemde Pano-uitzending en Nieuwsuur met nieuws over testcapaciteit en de belangenstrijd tussen de laboratoria draaide mee tot aan de laatste ronde. En zo waren er nog 10 producties met corona
als hoofdonderwerp. Met andere woorden, naast de hyperige aandacht van de dagelijkse talkshows deden ook de onderzoeksjournalisten in Vlaanderen en Nederland hun best het overheidsbeleid te controleren met grondige analyses en onderzoeken. Dit jaar doet het feit zich voor dat een inzending in twee categorieën is genomineerd. Het stikstofprobleem in de Nederlandse veehouderij staat in de top 3 van de aanmoedigingsprijs en in die van de controlerende onderzoeksjournalistiek. Wij moesten ons even achter de oren krabben toen we dat zagen. Maar volgens het reglement kan het. En op deze manier kunnen we laten zien dat de inzending zich niet alleen kan meten met de concurrentie van de jongere collega's, maar ook met alle producties in deze zware categorie. Daarbij deed zich nog wel een andere twijfelpuntje voor. In hoeverre komt een publicatie in aanmerking voor de aanmoedigingsprijs als daar ook meerdere 30-plussers aan hebben meegewerkt? Waren zij mede-auteurs of slechts adviseurs op de achtergrond? Omdat wij als jury primair uit willen gaan van de eerlijkheid van de inzenders, hebben we slechts marginaal getoetst of de inzenders aan de voorwaarden voldoen. Dat bleek het geval. Aangezien we ook geen protesten hebben ontvangen na de bekendmaking van de nominaties, gaan we ervan uit dat het in orde is. Tot slot nog iets over de aanmoedigingsprijs. Alle drie de genomineerden komen van De Groene Amsterdammer of Investico. Dat mag wel apart genoemd worden. De inspanningen van De Groene en Investico in de jaarlijkse masterclass leidt tot opmerkelijk veel nieuw talent in ons beroep. Zij zijn niet de enigen die dit doen, maar hun inspanningen verdienen wel grote hulde. En dat brengt ons bij de prijsuitreiking per categorie. Dank, Ines, voor jouw uiteenzetting van de voorronde van deze prijsuitreiking. Belangrijk ook om te zeggen dat verder in de jury zitten Yoga Brouwers, Jochem van Staalduinen, Hugo van der Parre, Mirjam Prenger, Guy Goris, Ijver Erkoel en Giri Pols. Dan hebben we die namen ook op een rijtje. En we gaan straks beginnen met die uitreiking. En voorafgaand aan die uitreiking hebben we korte filmpjes. En het is goed om te zeggen dat die zijn gemaakt door leerlingen van de Fontys Hogeschool Journalistiek. En waarin de genomineerde producties aan bod komen. Hun namen zijn Dennis Boom, Cato Verhoeven, Lois Haanskorf. En ze zijn begeleid door docent Rosanne van Schriek. En dan gaan we door naar de uitreiking van de ASN Aanmoedigingsprijs. Speciaal om jonge journalisten aan te moedigen om ook zich te verdiepen in die onderzoeksjournalistiek. En dan ga ik naar mijn meest favoriete zin van deze avond. En die ga ik een paar keer uitspreken. En de genomineerden zijn... Oh, ik had nog een handse tekst voor te lezen. Een opkomst van influencers en hippe jonge mensen op Instagram die geloven in een complot rondom corona. Dat valt Rosa van Gol en Koen van de Ven op in april 2020. Ze besluiten voor De Groene Amsterdammer te onderzoeken hoe complottheorieën online reizen. Om dat te onderzoeken voeren ze een netwerkanalyse uit op Twitter en Instagram, waarin ze kijken naar berichten die corona en 5G aan elkaar linken. Daaruit blijkt hoe de eerste complottheorieën vanuit de rechtsconservatieve hoek in Vlaanderen via spirituele accounts Nederland binnenkomen en zo bekende Nederlanders bereiken, zoals Duitse Kroes. Dit zijn Felix Voogd en Adrian Estrada. Zij bijten zich vast in de stikstofproblematiek, waarover zij twee artikelen schrijven voor Investico en De Groene Amsterdammer. Zij gaan op zoek naar piekbelasters, veehouders die extreem veel stikstof uitstoten. De commissie Remkes is opgericht om deze piekbelasters uit te kopen. Maar niemand weet welke veehouders dat zijn. Veel bedrijven die gebruik maken van de regeling dragen nauwelijks bij aan het stikstofprobleem. Dat ontdekken Felix en Adrian als ze in databases de vergunningsaanvragen bekijken. De regeling blijkt in gesprek met leden van de commissie ook helemaal niet bedoeld om stikstofuitstoot te verminderen. Uit hun berekeningen komen uiteindelijk 25 piekbelasters naar voren die honderden keren meer stikstof uitstoten dan woning- en wegenbouwprojecten die nog steeds stil liggen. Internationale rozenkwekers, waaronder Nederlandse, vestigen zich in Kenia maar ontlopen daar belasting. Dat doen ze door een zogenaamde vestiging in landen zoals Nederland de winstbelasting te laten betalen, want die is hier veel lager. Kenia loopt daardoor miljoenen mis. Dat ontdekken Romy van der Burg en Linda van der Pol van Investico. Zij vinden de kwekerijen onder andere terug in de Panama Papers. Ze reizen af naar het Afrikaanse land om zelf rozenkwekerijen te bezoeken en te praten met oud-medewerkers.
Zo schetsen ze een compleet beeld van de belastingontwijking en de gevolgen daarvan. Anders. Dat waren alle genomineerden van de AS en Aanmoedigingsprijs. En het is goed om te zeggen dat al die genomineerden sowieso voucher krijgen van het Fonds Bijzondere Journalistieke Projecten. Een voucher van 1.000 euro, maar liefst uit de beurs expertisebevordering. En daar ga ik over praten met Joelle ter Burg, directeur, bestuurder, het interim, moet ik erbij zeggen, van het Fonds Bijzondere Journalistieke Projecten. Kun je uitleggen waarom die vouchers in het leven geroepen zijn? Ja, zeker. Misschien is het goed om te beginnen met de reden dat we die beurs expertisebevordering in het leven geroepen hebben. De reden daarvoor is eigenlijk om het voor journalisten en dan vooral voor freelance journalisten gemakkelijker te maken om in hun eigen ontwikkeling als journalist te blijven investeren. Zeker voor freelancers is dat natuurlijk een soms niet te betalen proces van het volgen van verdiepende cursussen, scholing, et cetera. Dat je enerzijds moet betalen voor de scholing zelf en anderzijds steek je dagen in die scholing die je niet aan je werk kan besteden. Dus eigenlijk daarvoor hebben wij de beurs expertisebevordering in het leven geroepen. De ontwikkeling van die journalisten sluit natuurlijk heel mooi aan bij zo'n aanmoedigingsprijs. Dus eigenlijk is het een extra stukje aanmoediging. Blijf jezelf ontwikkelen en gebruik dit voucher om dat te doen. En wat kun je precies doen met die voucher? Of wat is de bedoeling met die 1.000 euro? Eigenlijk kan je er van alles en nog wat mee doen. Zolang het maar je journalistieke vaardigheden verdiept of uitbreidt. Je kan denken aan cursussen, aan individuele meelooptrajecten, conferenties, congressen. Op allerlei gebieden van de datajournalistiek, online onderzoek, scraping. Vertelvormen, maar ook dingen die meer gaan over vernieuwende vormen, verhalenjournalistiek. Eigenlijk is het heel vormvrij, zolang je maar kan onderbouwen dat jouw journalistieke praktijk daar echt profijt van heeft. Kijk, helder. En dan is het aan jou om die vouchers nu uit te reiken. Yes. Je gaat ze per twee naar voren vragen, heb ik begrepen, de genomineerden. Ja, dat klopt. Net stond er nog heel handig de volgorde in beeld. Dat is nu niet meer zo, maar volgens mij begin ik met Felix en Adrian. Ja, zeker. En als jullie naar voren zijn gekomen, dan geef ik jullie een voucher. Dan mogen jullie, sorry voor deze anticlimax op klapgebied. En dan mogen jullie weer gaan zitten. En daarna mogen dan Romy en Linda komen. En zo doen we het één voor één op afstand, et cetera. Dus we beginnen met Adrian en Felix. En dan zijn Romy en Linda. Romy van der Burg en Linda van der Pol van Investico. En last but zeker niet least, corona-samensweringen. Wij zijn het nieuwe nieuws van Koen van der Ven en Rosa van Gol van de Groene Amsterdammer. Rosa is helaas niet aanwezig, maar dit voldoet keurig. Dankjewel. Ja, Idus, dit was een beetje zoals het hoort. Hè? Bij een prijsuitreiking, je rekt het een beetje totdat je bij dat moment bent. Maar volgens mij zijn we er nu toch wel. Ja. Wie heeft die ASN aanmoedigingsprijs dan daadwerkelijk gewonnen? Maar helaas, ik zal het nog wat rekken. Oh. Ik zal het uit het juryrapport voorlezen. Juist. En dat is een serieuze boterham. Het stikstofprobleem van de Nederlandse veehouderij. Adrian Estrada en Felix Voogd van al die media, moet ik niet meer opnoemen. We zouden het bijna vergeten, maar voordat het coronavirus ons in zijn greep nam, hadden we een ander groot probleem, wat met name de bouw deels platlegde. De uitstoot van stikstof. In deze twee artikelen beschrijven de jonge journalisten op overtuigende wijze hoe het komt dat de aanpak van de Nederlandse overheid weinig resultaat heeft. De journalisten slaan aan het rekenen met gegevens die de overheid zelf verschaft en maken een aansprekende top 25 van stikstofuitstoters. Er zijn veel meer journalisten die bijdrage hebben aan deze artikelen. We noemen Luc Stengers, die samen met Evert de Vos al meer publicaties over de boerenproblematiek heeft gemaakt, en Thomas Muns en Jeroen Trommelen van Investico. 1. Tweede, Nederlandse rozenkwekers ontlopen belasting in Kenia. Opnieuw platform Investico, Trouw, De Groen Amsterdammer, Parool, van Romy van der Burg en Linda van der Pol. Een klassiek onderzoek
uitgevoerd door deze jonge collega's. Het levert geen onthulling op die je niet al kon vermoeden, maar het geeft wel een precieze inkijk in de manier waarop de Nederlandse rozenkwekers een bloeiende kwekerij in Kenia opzetten en erin slagen nauwelijks belastingen te betalen. Met als extraatje de kritiek op het Fair Trade System. De samenwerking met een Keniaanse journalist, het eigen onderzoek van de journalisten in Kenia en ook een publicatie van het onderzoek in Kenia zijn pluspunten die de jury erg aanspraken. En dan het derde, de coronasamenzweringen. Wij zijn het nieuwe nieuws van Koen van de Ven en Rosa van Gool, Groene Amsterdammer. De nieuwe complotdenker is een spirituele vrouw die vragen stelt. Mooi hoe de auteurs datajournalistiek gebruiken voor onderzoek naar het zeer relevante thema van complotdenkers op Instagram. Fijn ook dat ze enkele complotdenkers uitgebreid gesproken hebben. De productie behandelt eigenlijk twee onderwerpen, de verspreiding van complottheorieën en het dilemma waar de gewone nieuwsmedia voor staan. Daarbij ontwikkelt het overigens mooi opgeschreven, een mooi opgeschreven verhaal zich in de richting van een essay. De aanmoedigingsprijs 2020 gaat naar twee journalisten die een groot maatschappelijk probleem met gedegen onderzoek belichten. Adriaan Estrade en Felix Voogd van Platform Inventing. Verwarring hier aan tafel hoe we dat verder gaan doen met de prijs. Maar volgens mij ging jij een prijs uitreiken, ja. Ines. Kom vooral naar voren, jongens. Dan kunnen we nog een keer goed naar jullie kijken en nog een keer applaudisseren. Doen we gewoon. Ja, ga zitten. Dank jullie wel. De aanmoedigingsprijs wordt mede mogelijk gemaakt door ASN Bank. Belangrijk om te zeggen. En daar gaan we even kijken naar een filmpje. Goedenavond allemaal. Ik voel me vereerd om er toch een beetje bij te zijn. Ik ben Joyce van der Est, directielid ASN Bank. Het lukt mij helaas niet om vanavond live aanwezig te zijn. U vraagt u misschien af waarom een bank zich inzet voor journalistiek. De zorg voor mensenrechten loopt al als een rode draad door de ruim 60-jarige geschiedenis van ASN Bank. Wij geloven dat we onze democratie en vrijheid alleen kunnen behouden wanneer we onze mening kunnen blijven uiten en een scherp debat kunnen voeren over hoe we dat in Nederland met elkaar doen in de samenleving. Daar heb je onafhankelijke journalistiek voor nodig, onderzoeksjournalistiek. De manier waarop jullie je daarvoor inzetten en het debat voeren, verdient alle steun. Via deze weg wil ik de winnaars van de ASN Aanmoedigingsprijs van harte feliciteren. Gelukkig is mijn collega Sanne aanwezig om de felicitaties over te brengen. Jullie hebben heel mooi en belangrijk werk verricht en ik hoop dat er nog veel journalistieke producties van jullie volgen. Dank jullie wel, gefeliciteerd en maak er een mooie avond van. Al dus Joyce van der Est, directielid ASN Bank. En ik wil graag Sanne Stadler ook naar voren vragen. Senior adviseur communicatie van ASN. Kun jij, jij zit in de zaal. Ja, kom, jij maakte net al een schijnbeweging. Ik wilde nog een keer vragen of de heren naar voren willen komen met hun prijs. Want dan gaan we samen op de foto voor een mooi fotomoment. En dan wil ik nog een mooi applaus. ASN Bank en de prijswinnaar. Dank hiervoor. En dan gaan we naar de jury weer, Ides, want het is tijd voor de loop. Ja, signalerende onderzoeksjournalistiek. Ik moet het korter houden, het kan alleen maar dan sneller praten. En dat wordt wat lastig. Ja, wat mensen niet weten, wij hebben hier een iPad en dan krijgen we af en toe instructies. En net werd mij gevraagd, vraag even of Ides het iets korter doet. En ik dacht, hallo, Kies. Ik durf het niet te zeggen, dus ik schrijf gewoon stiekem die iPad zijn kant op. We gaan naar de eerste categorie inderdaad, signalerende onderzoeksjournalistiek. Ja. En dan zou er nu een bumpertje komen. Een half jaar inwoner zijn van Urk. Het begint bij een interview met het lokale krantje van Urk.
85% van de inwoners leest dat daar. En zo ligt hij binnen no time bij iedereen op de deurmat. Nog voordat hij met zijn ogen knippert, heeft hij ingangen bij 15 verschillende families. Zijn doel? Het uitbreiden van een olievlek. Dat lukt. In tegenstelling tot 12 jaar eerder. Het belangrijkste, Matthias zorgt dat hij opvalt. Hij woont in een gereformeerd gastgezin en wordt een van hem. Naarmate de tijd vordert en hij zijn vertrouwen wint, komt er steeds meer boven tafel. Misbruik, zedendelicten en illegaliteit. Met zijn 6 maanden research voordat hij begint, ontstaat zijn fantastische boek. Wat zou jij doen als jouw buurt wordt omgetoverd tot data en energiegewest van onder andere Microsoft? Een aantal bezorgde inwoners ging het gesprek aan met journalisten Carola Houtenkamer en Marijn Rengers. Daar start een belangrijk onderzoek. De twee duiken in de research over de voorgeschiedenis van dit windplan. Zo begrijpen ze de verstandhoudingen beter. Na deze berg aan informatie moet er iets gebeuren. Orde, structuur en leesbaarheid. Dat laatste zit dan ook de meeste tijd in. Hoe maak je een abstract verhaal over zo'n lastig onderwerp leesbaar en boeiend voor je publiek? Dat is een gelukt. Het artikel is gepubliceerd in het NRC en NRC Next en bovendien gebruikt voor Podcast Vandaag. Asielzoeker zijn, een woning nodig hebben en alleen met honderden euro's op een illegale manier een woning vinden. Het project start bij zoveel mogelijk verhalen van vluchtelingen verzamelen die aan deze illegale makelaars hebben betaald. Daarnaast volgt hij tussen personen die actief zijn in Facebookgroepen, zodat hij de belangrijkste kan opsporen en dit kan checken bij de getuigen. Wat er daarna gebeurt? Het veld in. Undercover contact leggen met grote adverteerders, zodat hij kan aantonen dat zij dit wel degelijk doen. Als laatste contacteert hij de illegale makelaars opnieuw, maar nu als journalist. En zo confronteert hij hem met het gevonden bewijsmateriaal. Een onderzoek gepubliceerd in De Standaard en gemaakt door Yves de Lippelaere. Aldus, dat waren de genomineerden. En het filmpje nogmaals was gemaakt door de leerlingen van de Fontys Hogeschool. Is leuk om erbij te zeggen. Ides, ja, ik moet het een beetje kort houden. Ik zal proberen. Het zal lastig worden, maar wie wint er? Wel, ik zou wel direct kunnen zeggen wie dat er wint. Maar ik ga toch het juryrapport even... Ja. De gebroken beloftes van datacentra en groene stroom van Marijn Rengers en Carola Houtenkamer, NRC Handelsblad. Wat een mooi verhaal is dit. En wat is het goed geschreven? Hoe windmolens aan de bevolking verkocht worden met allerlei voordelen in het vooruitzicht. En hoe uiteindelijk blijkt dat vrijwel alle groene stroom verdwijnt in een dichte blokkendoos. Een datacentrum van een multinational. Waar voor de lokale mensen nauwelijks werkgelegenheid is. Een verhaal van gebroken beloftes en lokale bestuurders die zich laten verleiden door internationale bedrijven. De tweede, undercover op de huurmarkt voor vluchtelingen van Yves de Lepelaere van De Standaard. Hoe een krappe woningmarkt functioneert, maakt deze Vlaamse journalist pijnlijk duidelijk. Dader en slachtoffer wisselen soms van rol in deze genuanceerde en goed gedocumenteerde duik in de wereld van vluchtelingen die andere vluchtelingen moeten betalen om aan een eenvoudige woning te geraken. Ook de verhuurders die deze vluchtelingen inschakelen komen aan het woord. De jury had graag meer gelezen over de omvang van dit probleem. En de derde, een ontdekking van Urk, een boek uitgeverij Podium van Matthias de Klerk. Een bewonderenswaardig boek in alle opzichten. Het begint al met het initiatief van de journalist om na een kort bezoekje van 10 jaar geleden aan Urk nu eens een half jaar uit te trekken. Om te proberen te begrijpen wat er in deze vissersgemeenschap speelt. En dan de manier waarop hij je meeneemt. Steeds dieper naar de kern van Urk. De manier waarop de auteur de schat van informatie die hij tegenkomt weet te bundelen tot sprankelende en spannende hoofdstukken zorgt ervoor dat je blijft lezen. Geloof, drugs, criminaliteit en Urkse koppigheid leveren een mengsel op wat nog steeds terug te zien valt in nieuws over avondklokrellen, kerken die vol zitten tijdens de pandemie en af en toe de problemen van een uitstervend vissersberoep. De winnaar in de categorie signalerende onderzoeksjournalistiek is Matthias de Klerk met zijn prachtig boek De Ontdekking van Urk. Ja,
Matthias de Klerk. En wat jij misschien niet ziet, maar wij hier wel in de zaal... is dat Idis al naar de prijs loopt. En die denkt, ik weet nu hoe het werkt. Maar jij bent via de Zoom tot ons, Idis. Hij is niet in de zaal, dus we hoeven de prijs niet aan jou te geven. Gefeliciteerd, Matthias. Dank je wel. Super blij mee. En helemaal onverwacht. Dus dank je wel. Zag je het totaal niet aankomen? Nee, ik dacht dat ik een beetje de vreemde eend in de bijt was. Ik zag het niet aankomen, maar dat maakt de verrassing des te groter. Dus dit is echt onverwacht. Heel blij mee. Ja. En je hebt een jaar lang op Urk gewoond. Mis je Nederland een beetje? Mis ik Nederland een beetje? Ik ben Nederland alleszins beter beginnen leren kennen. Niet alleen Urk, maar ik heb ook Urkers bezocht die, die uit het dorp zijn vertrokken. Dus ik ben naar Enschede geweest, naar Nijmegen, naar Rotterdam, naar Groningen. Ik heb ook overal ex-Urkers opgezocht. En op die manier heb ik Nederland leren kennen. En mis ik het? Daar zal ik wijselijk ja op antwoorden. Heel goed. Dankjewel, Matthias. En geniet van deze prijs. Dankjewel. Dankjewel. Snel door naar de volgende categorie, namelijk opsporende onderjournalistiek. En de genomineerden zijn... Stel, je bent een Syrische vluchteling. Je mag in Nederland komen wonen, bouwt je leven opnieuw op en... je buurman blijkt een strijder van Assad te zijn. NRC-redacteuren Esther Rosenberg en Melvin Ingleby vroegen zich af of dit vaker gebeurde. Asiel verlenen aan Syrische oorlogsmisdadigers. En jawel, na uitgebreid onderzoek op sociale media, talloze interviews met Syrische vluchtelingen, hulporganisaties, buurtgenoten, mensenrechtenadvocaten en inwoners van Syrië kwamen ze 13 andere strijders van Assad op het spoor. Ze bouwden uiteindelijk dossiers op van 3 strijders, waarvan ze de informatie bij internationale bronnen checkten en verifieerden. Hacks, manipulatie en diefstal. Rusland deed er alles aan om het MH17-onderzoek te manipuleren. Journalisten Tom Kreling en Huib Modderkolk van de Volkskrant onderzochten de invloed van Rusland op het MH17-onderzoek. Ze spraken onder andere met de politie, de inlichtingendienst en mensen die dicht bij het onderzoek betrokken waren. Interne documenten en geheime informatie werd door verschillende bronnen gecheckt. De bewijzen dat Rusland ongure praktijken uitvoerde stapelden zich op. Het artikel leverde uiteindelijk Kamervragen en een antwoord van het Russische ministerie op. Julian Anderweg was voor het oog van de Nederlandse kunstwereld een succesvol man. Ondanks dat hij door meer dan 20 mannen en vrouwen wordt beschuldigd van verkrachting. Sterker nog, hij kreeg het imago bad boy. En dat deed zijn werk alleen maar goed. Carola Houtenkamer en Lucette ter Borg van het NRC onderzochten de zedendelicten. Door middel van het opstellen van een tijdlijn, interviews met slachtoffers en betrokken organisaties, dataverzameling en een digitaal paper trail zijn de wandaden van Julian Anderweg onderzocht. De genomineerden waren dat voor de categorie opsporende onderzoeksjournalistiek. Idis. Oké, dus het verslag van de jury. Hoe een kunstenaar carrière maakt onder aanhoudende beschuldigingen van aanranding en verkrachting. NRC Handelsblad door Carola Houtenkamer en Lucette ter Borg. Na lezing van dit verhaal vraag je je af hoe kon dit zo lang doorgaan? De journalisten gingen uiterst zorgvuldig te werk. Dit moet ook wel, want op het moment van het seksueel geweld zijn er... over het algemeen maar 2 getuigen, de dader en het slachtoffer. En als je zo'n verhaal opschrijft, dan ben je als journalist, aanklager en rechter in één. Want de carrière van Julian Anderweg krijgt natuurlijk een enorme klap. Je moet altijd zorgvuldig te werk gaan. Maar de lat ligt in dit geval extra hoog. Maar de beide journalisten doen hun werk vakbekwaam, integer en overtuigend. Er is gezocht naar ondersteunend bewijs en dat is in overvloed gevonden. Een indrukwekkende productie.
hacks, manipulatie en diefstal. Rusland deed alles om het MH17-onderzoek te dwarsbomen van de Volkskrant door Tom Kreling en Huib Modderkolk. Huib Modderkolk toont zich deze keer samen met Tom Kreling opnieuw een meester in het vak. Moeten we niet een aparte categorie maken voor het werk van Modderkolk, de verzuchtte een jurylid? Een onvoorstelbaar verhaal waarbij de making-of net zo spannend leest als het verhaal zelf. En een mega-onthulling van een nieuwsfeit dat misschien velen vermoeden, maar dat na het werk van deze journalisten ook is bewezen. Je voelt aan alles dat dit nog maar het topje van de ijsberg is. De inkijk in de wereld van de inlichtingendiensten is de grote verdienste van dit onderzoek. Met dank ook aan Bellingcat. En dan het derde. Eerst Assad strijder, nu asiel in Nederland. NRC Handelsblad door Esther Rosenberg en Melvin Ingleby. Indrukwekkend onderzoek dat voorzichtig en uiterst zorgvuldig is gedaan. Hiermee wordt iets onthuld wat in Nederland amper bekend is. En waar de Nederlandse overheid ook niet veel aan doet. Technisch lastig om het bewijsmateriaal rond te krijgen. Maar de auteurs schakelen internationale mensenrechtenadvocaat in om onderzoek in Syrië te doen zonder dat bronnen in gevaar komen. De Nederlandse overheid kon deze oorlogsmisdadigers niet vinden. Speurwerk van deze journalisten toont aan dat ze er wel degelijk zijn. De winnaar. Komt-ie. In de categorie opsporende onderzoeksjournalistiek is, of liever gezegd, zijn Huib Modderkolk en Tom Kreling, hacks, manipulatie en diefstal. Dit was een mooi fotomoment al. Toch heel even vragen aan Tom Kreling en Huib Modderkolk. Hoe voelt het om deze prijs te winnen? Ja, het is een beetje een standaard Oscar-vraag, maar ik ga hem toch gewoon doen. Vertel. Ja, nou, heel mooi. Prachtige prijs. Ja, vereerd. Had je hem verwacht? Nee, eerlijk gezegd niet. Nee. Nee. En is het belangrijk om zo'n prijs te winnen? Nou, het is een eer. Vooral omdat voor de prijs van de VVOJ daar hecht ik veel waarde aan. Dus ik vind dat heel mooi dat de collega's hier die prijs uitreiken. Dus ja, het is buitengewoon eervol. En verrassend, want Huib zei al 3 weken lang dat we hem toch niet gingen winnen. Dus. Blij met het juryrapport. Zeker. Of heb je niet geluisterd? Ja, nee, uiteraard heb ik geluisterd. Nee, heel blij. En ook hele mooie concurrenten, dus daarom verrassend. Ja. Gefeliciteerd en geniet nog van de avond. Dank jullie wel. Dan gaan we door naar de volgende categorie. In de categorie controlerende onderzoeksjournalistiek zijn de genomineerden. Drugsmokkelaars infiltreren de haven van Antwerpen en kopen havenarbeiders om. Dat is al bekend. Maar Lars Beauvais, Piet de Puit en datajournalist Thomas Segers van De Tijd brengen de smokkelroutes in kaart en ontdekken het businessmodel achter de handel. Lars en Piet lezen daarvoor onder andere 200 vonnissen en arresten door. Ook spreken ze met insiders, die zij overhalen om te getuigen. Uit hun onderzoek blijkt dat 7 van de grootste terminals in de haven een hoofdrol spelen in de smokkel en dat schepen van zeevaartbedrijf MSC structureel misbruikt worden voor de handel. De uitkoopregeling voor varkensboeren met een budget van 455 miljoen euro is niet bedoeld om stikstofuitstoot te verminderen. Nee, de varkensboeren kunnen er hun schulden mee afbetalen. Vooral aan de Rabobank, die het meeste geld van de regeling lijkt op te strijken. Dat ontdekken Adrian Estrada en Felix Voogd van onderzoeksplatform Investico. Juist bedrijven met relatief weinig stikstofuitstoot maken gebruik van de regeling. Maar welke bedrijven zouden dan wel uitgekocht moeten worden? Met die vraag begint hun tweede onderzoek. Na berekeningen komen ze uit bij 25 piekbelasters die de naastgelegen natuurgebieden teisteren met stikstof. Op 16 maart 2020, wanneer de eerste lockdown begint, wordt bij NRC Handelsblad al besloten om een reconstructie te schrijven over COVID-19 en de maatregelen. Op dat moment hebben Dirk Stokmans en Mark Lievense Adriaanse nog geen centrale journalistieke vraag. Maar ze leggen wel al een netwerk van contacten aan, binnen het openbaar bestuur en de medische wereld, met wie zij geregeld telefonisch contact hebben. In een digitaal dagboek houden ze alle ontwikkelingen rondom de verspreiding van COVID-19 en de maatregelen bij. Door de gesprekken terug te luisteren en het dagboek terug te lezen, ontdekken zij de cruciale inschattingsfouten en blinde vlekken van het RIVM en het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport in de aanpak van het virus.
De drie genomineerden. Ides. Oké. Okay. Controlerende onderzoeksjournalistiek. Hoe Nederland de controle verloor, de corona-uitbraak van dag tot dag van Mark Livisse, Adriaanse en Dirk Stockmans. Er zijn meerdere reconstructies van de aanpak van de coronapandemie ingestuurd. Maar het verhaal van deze twee journalisten steekt daar met kop en schouders bovenuit. Het idee is gedurfd, de research is breed en voorbeeldig, de multimediale aanpak is goed doordacht en de aandacht voor de narratieve structuur, waarbij de auteurs goed hebben nagedacht over wat ze willen laten zien en wat de verschillende bouwstenen van het verhaal zijn, is lovenswaardig. Het leest als een trein, wat knap is bij zo'n complex systeemverhaal. Bovendien was het ook nog eens confronterend en onthullend. Omdat we nu zoveel meer weten, lijkt het misschien niet zo, maar toen het in juni 2020 uitkwam, meldde het heel veel nieuwe feiten. Een tour de force. Tweede, de kooklijnen van Lars Bové, Pieter Puit en Thomas Segers van de Tijd. De haven van Antwerpen vervoert alles. De kookindustrie gebruikt dezelfde infrastructuur als de legale economie, maar heeft natuurlijk andere middelen nodig om de kook ook daadwerkelijk binnen te krijgen. Het is de verdienste van deze journalisten dat we een gedetailleerde inkijk krijgen in wat ze noemen het gangbare businessmodel achter deze trafiek. Ze kregen de beschikking over 200 vonnissen en arresten. Na lezing van deze drie artikelen weet je hoe het werkt, voel je de macht die uitgaat van geld en realiseer je ook waarom het zo moeilijk te bestrijden is. En het derde, het stikstofprobleem van de Nederlandse veehouderij van Adriaan Estrada en Felix Voogd van Platform Investico, Groen Amsterdammer, Eén Vandaag, Trouw, De Helderlander, De Stentor en de Twentse Courant Tubantia. Daar zijn ze weer. Deze keer voor de grote prijs. Een uitzonderlijke prestatie van deze jonge journalisten. In deze twee artikelen beschrijven ze op overtuigende wijze hoe het komt dat de aanpak van de Nederlandse overheid weinig resultaat heeft. Ze slaan zelf aan het rekenen met gegevens die de overheid zelf verschaft en maken een aansprekende top 25 van stikstofuitstoters. Een kleine groep van enkele tientallen veehouderijen op of rond beschermde natuurgebieden veroorzaakt reusachtig veel stikstofneerslag. Een kalkoenboer op de Veluwe blijkt zelfs meer stikstofneerslag te veroorzaken dan alle automobilisten samen, besparen door niet harder dan te rijden dan 100 km per uur. Dat was snel. De winnaar in de categorie van de controlerende onderzoeksjournalistiek. Nog iedereen mee? Ja. Zijn de chroniqueurs van de eerste maanden van de coronacrisis Mark Livisse, Adriaanse en Dirk Stockmans van NRC. Kom aan tafel nog even, mannen. Ik zag jullie al de hele tijd zitten en dan moet je tot de laatste categorie wachten tot je aan de beurt bent. Nou, het was bent. De moeite waard. Ja. Ja. Hoe voelt het? Opgelucht. Want? Maar zo lang wachten en niks krijgen. Het is mooi. Het is mooi omdat het ook begrepen wordt, het werk wat erin zit. Dat we inderdaad toen nog totaal niet wisten wat er aan de hand was. Nu heel teruglezen denk je, oké, nu is alles duidelijk en bekend. En toen was het dat niet. Wanneer dachten jullie, dit verhaal moeten we maken? Ja, wel vrij snel. Je hebt vrij snel door dat je in een soort historisch moment zit en dat je dat moet beschrijven. Maar we hadden geen idee eigenlijk. Ja, we hadden wel een beetje een idee. Maar ik denk dat we een maand voor publicatie echt wisten van oké, dit wordt het verhaal en dit zijn de bouwstenen en dit is hoe we het gaan vertellen. Waarbij heel erg hielp dat we vanuit de krant alle ruimte kregen die wij dachten nodig te hebben. Waardoor het ook waardoor geestelijk heel veel vrijheid hadden om gewoon te gaan doen wat wij belangrijk vonden. Dus ook complimenten daarin voor jullie werkgever. Absoluut, NRC. Ja. Dank. Ides, wil jij nog iets van de heer? Wel, het geniale was dat jullie heel vroeg al door hadden dat het een historisch moment was. Dat je al heel snel begon informatie te verzamelen. Was dat al van bijna dag één? Of, Nou, je wist natuurlijk wat er in China gebeurde. Dus de kans dat hier niks zou gebeuren was niet heel groot. Het was best lullig geweest. Die stelde voor de Nederlandse overheid. Het is voor de samenleving slecht, maar voor ons was het fijn dat het een pandemie werd. Nou ja, weet je, het was natuurlijk toch wel duidelijk dat hoe erg het was, wisten we niet. Maar er gebeurde al van alles op 16 maart. En nog geen paar dagen later. Het was de dag dat Rutte zijn tv-toespraak hield. Ja. Dus Nederland begon langzaam op slot te gaan. Dat mocht toen nog geen lockdown heten. Dat was een week later wel. En het was chaos. Hè. Je had elke dag 100 relevante nieuwsdingen die
voor journalisten die totaal niet thuis zijn in de pandemie, virussen, heel enerverend waren, heel spannend. Maar die we allemaal wel een plek moesten geven. En dat is met verve gelukt, zou ik zeggen. Gefeliciteerd en geniet van jullie prijs. Dankjewel. Dank jullie wel voor het terug. En dan zijn we bijna aan het einde van deze feestelijke avond gekomen. Ik wil iedereen namens de VVOJ bedanken. En dan denk ik ook aan alle vrijwilligers en alle sponsors. Ik denk dat het goed en belangrijk is dat we deze avond met elkaar gevierd hebben. En zit je nu te kijken en denk je, goh, die onderzoeksjournalistiek is toch eigenlijk wel heel belangrijk. Ik zou daar ook eens lid van moeten worden. Moet je zeker doen. Ga daarom dus ook naar www.vvoj.org. Want er gebeuren mooie dingen met jullie bijdrage. Idus, bedankt dat je er was. Graag gedaan, iets te lang. Maar Kees, sorry. Ik vind dat je je goed hebt... Ik heb het wat sneller gedaan, ja. Precies, ging goed. Applaus voor Idus, dames en heren. Het is altijd een lastige taak op zo'n avond om zo'n juryrapport. Daar zit veel in, maar je wil ook laten zien wat je allemaal gezien hebt en de complimenten meegeven. Dus. Maar het is nog na te lezen. Voor zij die het niet hebben verstaan of begrepen, je kunt het nog nalezen. Met ondertiteling in het Nederlands. Ja. Heel goed, dank. Evert, er is geen borrel, maar er rest ons nog wel een laatste mooi slotwoord van jou. Nou, ik heb wel een paar fles Prosecco gekocht. Dus die worden zo uitgeschonken. Dus we kunnen heel snel Prosecco drinken. Een paar hele korte dienstmededelingen. Dus als je altijd hebt bij zo'n afsluiting als dit. Onze conferentie die is in Brussel in november, 19 en 20 november. De grote VVOJ-conferentie waar, als het goed is, weer met 200-300 mensen kunnen zijn. Weer kunnen netwerken, plannen met elkaar kunnen maken en veel inspiratie kunnen opdoen. Dan nog iets anders. We hebben het Vliegwiel. Dat is de prijs voor de chef, de einddirecteur of de hoofdredacteur die de onderzoeksjournalistiek verder heeft geholpen. Daar kan je baas daarvoor nomineren. Of je bazin, die kan je daarvoor nomineren. En dat gaan we uitreiken dan in Brussel, die prijs. Het Vliegwiel. Dus nomineer je leidinggevende daarvoor. En na de zomer dan kunnen de volgende inzendingen van de Loop kunnen weer ingezonden worden. Dus als je nu al mooie dingen op het oog hebt of je hebt ze al gemaakt, je kan ze na de zomer inzenden. En dan komen ze in aanmerking voor de Loop 2021. Dan rest me alleen nog iedereen te bedanken. Er komt een lijst langs volgens mij met mensen die hebben meegewerkt. Die wil ik allemaal bedanken. Maar er zijn twee mensen die zichzelf dan vaak niet opzetten. En dat zijn Els Onink en Rink van Dijk van het bureau van de VVOJ. Om daar komen de namen langs. Ik denk niet dat ze zichzelf op hebben gezet. Dus ik wil ook het bureau van de VVJ heel erg bedanken voor al het werk. Oké, een snel borreltje en dan misschien buiten nog verder kletsen. Dank. Dank Evert. En dank ook voor het kijken thuis. Fijne avond nog. Dank jullie wel.